Nooit gedaan en toch gekregen. Nooit gedaan en toch gekregen. Ik had je het al gehoord, hij. Ongelooflijk. Daar zien we dan eindelijk. Ja, ik ben even emotioneel nu. Daar moest ze begrip voor hebben. Het gaat niet over dat programma. Zullen we even een gepaste stilte laten vallen, dat ze even tot ik zelf kan komen? De woorden. Jongens, geweldig van het programma van u. Ach, dat mag gezag horen. Dat moeten vier als Limburger. Gewoon trots op zien. Oh, daar hebben we toch het geld naar de goede bankrekening over gemaakt. Nee, tot we nog zo'n lui hebben. Wat zich tot de meute verdient. Wat voor meute? Voor dat op te nemen. Didi. Voor die programma's te maken. Maar eigenlijk, Gertie, hè? Ja. Gertie, eigenlijk doen we niet veel... Kunst doen aan onze naam. Ja, die stond door op het beurtje. Dini, ik heb even een droog pak met een zaaf en korte broek, want ik wil niet zo op de film staan. Waarom moest ik aan de buurvrouw een korte box vragen? Ja, Hi. De omgeving is perfect, hè, jongens. Is dat zo, hè? Ja? Ja, nee, ach. Ik heb wel mijn slechte kant gehad, maar... Waar ga je ze nou naartoe? Gertie. Gertie. De Hoschembroek te halen, uur. Oh. Jongens, ik vind het geweldig. Hé, maar, hi. Ja, ja. We zien hier allemaal bepaalde elementen die iets over dich en misschien ook wel over Gertie over ook vertellen. Laten we eens beginnen met De zon. de zon. Bist ik de zonnekoning van Meergraten? Nu is ze me pakken op een zwakke plaats. Is dat een gevoelige snaar, de zon? Juist, een heel... Vertel. Nou, de levensinhoud van mij, dat is niet zo danderend geweest. Er is geen zonnig leven gehad. Nou, een zonnig leven wel, maar niet op de manier wie ik dat wil. Met. Oké. Dus dat hield in, met drank opstaan en met drank slopen gewoon. En 15 jaar geleden deed ik het vuur, dan gaat ik het knakken. En dan ben ik goed het leven willen stoppen. Dat is heftig. Als ze dat maar goed aan telt, God, me ja. van hier tot daar. En toen hebben ze me in de werkplaats achter nog gevonden. Dan ben ik gekomen. Maar ik ben een, dat is een derde keer al gekomen. Maar ik ben een, ik geef nooit op. En hoe met geef ik niet op. We hebben het te goed in deze maatschappij. We hebben het nog allemaal te goed. En nu sta ik hier nog. En dan heb ik met een zanger gesproken. Ik zal maar niet de naam nemen, een van de bekendste zangers. En heel draag uit de opa. En dan komt hij naar me en hij zong dat liedje. Eens gaat voor jou de zon schijnen. Dan kom ik tussen een winkel, namen neem ik niet, hoe ze dat allemaal kunnen kopen. En dan heb ik met die persoon, kom hier, heb ik met die persoon gesproken. En zodoende. En sindsdien is ook de zon blijven schijnen? Elke dag, of ze me geluisterd of niet. Ik tot dat maar spreek, elke dag kent ze de buurt maken. Geen tegenslag meer, geen tegenslag. 2 jaar geleden deed zich nog het vuur met het hart. Ook werd de bovenop gekomen, direct naar het ziekenhuis, geopereerd, ook goed. En hoe zeg je, elke seconde van de dag. Maar, hi, waarom is ze dan zo diep in de put geraakt dat ze zoveel best kon drinken? Ja, moet ik dat kunnen zeggen? Er hoeft niks te zeggen. Zeg Nee, ik dat altijd begrijp ik. Beek. Er hoeft niks te zeggen wat ze niet kwijt wil in dit programma. Dat begrijp ik. Want het is al heel heftig wat ze tot nu toe verteld heeft. Nou, ik weet niet. Ik begin even van het begin. Als ze bekend is hier in Limburg. Redelijk inmiddels. Redelijk. Dat Dat denk ik. twijfel ik ook niet aan. Het dorpje hoe ik geboren ben. Het rood. Zijt ik gaat. Ja, Nou, dat is zeker bij. aan die kant. Ja. Er staat nu nog het mooie maan
Op de plaats waar ik geboren ben. Je moet wel plat kallen. Ja. Ik ga even een paar dingen nu mijn scheeg dat ik me doe. Boerderijen afgebrand. Met een paar verloren op 57 Ja. jaar. En 2 ongelukkige broers. Dan komt ze in een situatie te zitten tot het gewoon de overheid speelt tot dan. Ik ga die niet terug in schuil geven met geen werk geld. Dan gaan ze verkeerde dingen doen voor te overleven. De komt zo in een periode te zitten tot ze s'nachts op stap gaat. En een normale mens, die sliept s'nachts. Maar op het ogenblik zit ze zo diep erin, dat het er allemaal niks meer interesseert. Ik ben blij, ik heb wel geen vriend meer. Wel gooien. Zij in de omgeving, maar die heb ik afscheid van gedaan. En dat is het mooie in het leven. Vastpakken. Ergens in geloven. Niet opgeven. Nee, opgeven is geen optie. Ik kijk nu naar dat programma van u en dan zie ik dekker lui. Kijk, hier ziet personen der wet de lui te pakken. Op de gevoelige snaar. En dat is het mooie van het programma. Dat is het mooie. Maar dat moet ook reëel zijn tegenover u. Voor het over te brengen. Want of hier het nu ziet of hier. Iedereen krijgt een keer de deksel op de bullen, zal ik maar zeggen. En dat is het mooie in het leven genieten. Elke dag genieten ervan. En Kom mee. die momenten, dat zien ook leermomenten, denk ik. Uiteraard. Uiteraard. Hoe ik een dag nog spijt van heb gehad. Er is in Maastricht, dat mag ik rustig zeggen, ik noem dat niet de naam, een stichting. Moest ze terechtkomen voor mensen wat een drankprobleem hebben en stimulerende middelen. En daar kom ik dan terecht voor van dat proces te leren. Maar heden heb ik daar nog spijt van, dat ik daar niet weer met ben gegaan. En dat helpt in, ik zou een mens kunnen leren voor te zeggen, alcohol dat is geen redmiddel. Drugs is geen redmiddel. Die geeft naar de Filistijnen. Wat helpt zich tegen om nog een keer dat traject op te gaan en andere mensen te vertellen over die ervaringen? Wat Nou, het met die gedaan heeft en dat, nou, en dat als ik drank het- niks Als ik het mag oplevert. zeggen nu, verleven, ik ga nu niet weer de maatschappij de schuld te geven, verleven in een maatschappij wat niet zo geweldig is. Dat weten we allemaal. En hoe met komt dat? Ik vind dat het verschil tussen rijk en arm te groot is. Maar dat steurt me niet. Of hier het nu ziet of hier, iedereen moet voor zijn eigen opkomen. Maar ik ben een, als ik nu zeg, ik heb het goed met de kleinkinderen. Geweldig. Maar ik zeg wel, ik ga me ten eiland van anderen niet meer aanhuren. Ik moet ervoor zorgen. Ik ben de persoon geweest voor wat zij het heestonig werd. Gertie, je krijgt nou een emotioneel schouderklopje van die mens. Maar dat moet voor dich ook heel zwaar zijn geweest. Ik heb in die periode waren we weer nog niet bij elkaar. Maar ik kan het me wel voorstellen. Du bist nadat de zon is weer eens opgegaan voor hij, bist dich in zijn leven gekomen. Juist. Die best eigenlijk ook een klein zonnetje dan. Die best een van die zonnetjes. Echt, luister, er zijn heel veel lui geweest wat tegen me gaan gezegd, du schijnt goed en fel en er wil een grote zon. Heel veel lui. Dus af en toe best ook een donderwolkje. Nou, dat Als ze vind dat ik nu geeft. Ik slik al af. Ja, maar dan moet ook ergens Dus dat het naartoe, hè? wel kunt. Oh, kijk. En dan kunnen ze zich vasthouden. Kijk. Dus die past goed bij dich. Nou, het mooie is, balsem eenzame harten. Pardon? Kent ze dat Balsem niet? eenzame harten. In Limburg Oh, bekend. nee. Balsam der einsamen herzen. Ja, dat helpt in. Beter gesitueerde mannen. Toen en de tijd. Die gingen dan, voor de tijd om te krijgen, dansen.
Kind had ze dat niet gekend. Toch weer het Bas, het dansen, hè? nu Dus vindt- jij hebt ook bij je dansen leren kennen? Juist. En dan komen we voor een berg terecht, Wagen verblied. Bergen ter Blijt, waar u laatst hebt gefilmd, naam noem ik niet. Dat was toen een dansing, Balsum Eimsame Hartsen. En dat speelde een orkest geweldig. Maar ik was daar zeer bekend. Ik woon nog een vlot met mijn webben. En ik ging er op een zaterdag naar binnen. Hè. En toen kwam de wederhelft in, met nog een dame. En toen ben ik naar haar gegaan. Dan heb ik een Ruske Op de vaart gepakt. uit de vaas gepakt. Ik heb me in een volle zaal, waar 300 mensen zaten, op de knieën gezet. En ik heb dat roosje aan haar gegeven. Ik zeg, wil je alsjeblieft met mij verder gaan? En de week erop zaten wij op de markt in Maastricht. En na 15 jaar is dat het resultaat. En dan krijg je het mooie van het leven. Maar ik ben niet van deze kant. Van Helle. Ik ben beurslief voor Helle. Dat mag toch allemaal geen rol doen? Nee, Als geen dat is- ongelukkig. Dat Weet je- is op elk potje pas een dekseltje. Want ik- Zelfs op dat potje. Ja. Op het putje niet. En ik weet niet of er appetiet heb. Als ze nu naar achter is, Ja. dan weet ze niet wat ze juist.